kat. En die werkt heel goed als stuur een evenwicht, daar zit er een prooi in zitten. Cheetahs zijn ook de enige katarten die natuurlijk nagels niet kunnen intrekken. Leeuwen, tijgers, maar ook de huiskat doen dat wel. En daardoor blijven de nagels beschermd en scherp. Maar bij de cheetahs tegen de nagels altijd een beetje uit als ze lopen. En daarom zijn ze af en lijken ze een beetje op hondennagels. En hierdoor hebben ze meer grip tijdens het rennen. Op het moment gaat het niet zo goed met de cheetah in het wild. Zoals heel veel andere diersoorten is de cheetah ook een bedreigd diersoort. Er zijn rond 10.000 in de hele wereld. En dat klinkt misschien veel, maar dat is erg weinig. Ze hebben het niet makkelijk in het wild. Ze hebben vaak problemen met de andere grote roofdieren zoals leeuwen, luipaarden en hyena's. Ze maken hun welpjes dood en ze pakken hun prooi af. Dus in de nationale parken waar de dieren eigenlijk zijn beschermd, dan gaat het ook goed met de leeuwen en hyena's, maar dan gaat het minder goed met de cheetahs. En ze gaan dan vaak buiten de nationale parken op zoek naar prooi en dan krijgen ze problemen met de boeren. Ze zijn bang dat ze op hun vee gaan jagen, dus schieten ze dood. Er is een soort oplossing voor gevonden en dat zijn namelijk de kangaal en de Noordische herder. Dat zijn twee hele sterke hondenrassen die de kudde beschermen tegen roofdieren. En er zijn een paar verschillende organisaties, in bijvoorbeeld Zuid-Afrika en Namibië, zoals de Cheetah Conservation Fund, die hun eigen vakprogramma voor deze hondensoorten hebben. Ze werken samen met de boeren en geven informatie over het belang van de cheetahs en doneren puppies aan de boeren. Dus als de puppies rond 6 à 8 weken oud zijn, dan gaan ze bij de kudde wonen en dan denken ze dat de schaap of de geit hun familie is en die gaan ze beschermen. En dat werkt heel goed. En de hond hoeft eigenlijk alleen maar te blaffen en dan gaat de cheetah verder zoeken. Dan gaan we hier proberen te vechten met een hond die 60 kilo weegt, want hij weet dat als hij schade krijgt, vind ik met jagen, dan ga je dood. Dat durven niet eens te proberen, het is heel makkelijk oplossen. Een ander probleem is de illegale handel met jonge cheetahs. Ze worden uit het wild gehaald, vooral in Noord- en Oost-Afrika. Stropers schieten de moeders dood en nemen de welpjes mee en die willen ze verkopen als huisdier in het Midden-Oosten. Daar verliezen we heel snel cheetahs mee. Ze denken dat er tussen 100 en 300 jonge cheetahs uit het wild worden gehaald elk jaar. En vaak overleven ze de reis niet eens, dus als de stroper 1 of 2 wil verkopen, moet hij een stuk of 10 of 12 meenemen. Dus dat is een heel groot probleem. Hoe kunnen wij hier in Nederland iets doen voor cheetahs in het wild? We kunnen bijvoorbeeld Stichting Spot steunen. Ze werken samen met veel projecten in het buitenland. Niet alleen voor de Afrikaanse cheetahs, maar ook voor de Aziatische cheetahs in Iran. Dus dat is een makkelijke manier waar wij ook iets kunnen doen. Maar ik heb het een en ander verteld over cheetah. Als er nog vragen zijn, dan kom ik zo meteen naar jullie toe. Dan kunnen jullie die altijd stellen. Vragen zijn altijd welkom. De volgende voedering is om 2 uur bij de tapiërs. Bedankt voor jullie aandacht en nog een hele fijne dag hier in Vijfzoen. We zijn alweer klaar met eten. We hebben al een eten gekregen. Zie je lekker eten? Il faut attendre la pousse, il faut mettre plein de trucs comme ça. Donc... Oui, mais alors on les met dans Nou, le misschien moeten we wel even teruglopen, want we hebben nu een paar dingen. on les enferme dans leur cage, et puis ils font leur pelouse, leur foin, et puis aussi ils les changent dans leur cage. Ja, wat hebben ze hier? Wat is daar? Nee, dat is vlees. Ja, dat is goed gespreid. Ik ga daar. Nee, straks. Want anders zitten ze heel goed op je. Straks. Maar welke dieren gaan we niet krijgen? Kijk, stappenmand. Nee. Waar is dat? Nou, oh daar.